Van de Soensmonitor binnen goed 30.000 mensen uitnoegen. Er kwam een respons op van 43%. Het tal Friezen met een verhege kans op depressie is wat toename in vergelijking met 2012. 2 op de 4 Friezen rint matig onder een heeg risico op een depressie. 6% van de Friezen had wel eens een zelfmoordtocht. Bij jongere mensen is dat 8%. Nou, een depressie is misschien een beetje een groot woord, maar ik ken wel in mijn naaste omgeving mensen die het moeilijk hebben gehad. Lusteloosheid, geen energie, alles voelt als een enorme taak. Kun je er iets bij voorstellen dat je depressief zou kunnen worden? Ja, als je best wel veel shit over je heen krijgt of ellende, ja, dan kan het zo omslaan in van stress naar depressie. Meer dan de helft van de Friezen is te zwier. Het goeie nieuws is dat het aantal nou stabiel blijft en net meer heel bot neemt. Ik moet wat afvallen, dat slaat mijn vrouw vooral. Oh nee, ik geloof dat er net volle mensen binnen die tevreden zijn over hun gewicht. Maar alles gaat door die moelen, dat is al eens al lekker. Ik maak er altijd bot om denken, ja. Haast 1 op de 10 Friezen is bot insem. 43% van de Friezen is sociaal insem en 28% is emotioneel insem. Heb ik geen last van? Nee, ik ben net eenzaam. Ik persoonlijk niet. Ja, wie ben er zelf nog net? Ja, de ouderen van onze wijk, ja, die zijn wel meestal eenzaam. Er zullen vast mensen zijn die het veel moeilijker hebben dan ik. Die hebben niet veel medestanders waar ze mee praten als het ware. Die lopen altijd alleen over straat. Als je geen familie hebt of weet ik veel wat, dan kan ik begrijpen dat het best wel moeilijk is. 1 op de 4 Friezen smookt, dat is wel minder worden. Op de leeftijdsgroep 19 tot 35 jaar nee. Ga je ooit smookt? Ja, net nog. Ja. En smoke je nog heel tijd? Nee. Ik ga wel stoppen. Maar dat doe ik pas als ik met de sport begin.